Minister Dijkgraaf wil de norm voor het bindend studieadvies verlagen en verplicht maken voor alle hoger onderwijs. Front, de grootste fractie in de Universiteitsraad, wil de huidige norm behouden en stuurde een brief naar de Tweede Kamer om Kamerleden aan te sporen tegen het wetsvoorstel van de minister te stemmen. Wat zijn de voornaamste punten van kritiek op die verlaging van die BSA? Nou, het eerste punt is vooral kwaliteit van het onderwijs. Wij zijn gewoon heel erg bang. Wij vrezen voor kennisachterstand bij studenten die al na het halen van 30 ECTS door mogen naar het tweede jaar. Je kan niet verwachten van een student die eigenlijk op level 15 zitten, maar doordat ze de helft niet hebben gehaald, dat zij ook op datzelfde level zitten. Dus de angst heerst wel dat het zowel voor de docent als voor de student hinderlijk wordt als er studenten zijn die op een ander level meedraaien in de colleges. Daarnaast heeft Front nog 2 argumenten om tegen het voorstel te zijn. Ja, punt 2 is eigenlijk dat wij bang zijn dat het studievertraging in de hand helpt. Juist omdat je het probleem vooruitschuift naar het tweede jaar. Dat betekent ook dat je misschien langer moet gaan lenen. Dat je langer hier aan de universiteit studeert, wat ook geld kost voor de universiteit zelf. Het derde punt heeft eigenlijk te maken met het feit, wat ik al eerder zei, dat het beleid eigenlijk bij de universiteit dient te liggen. Wat vind jij ervan dat de minister de norm wil verlagen voor het bindend studieadvies? Ik ben er zelf eerlijk gezegd van mening dat het nu op zich al prima geregeld is. En ik denk dat het beter is om gewoon in het eerste jaar duidelijke streep te zetten van waarschijnlijk ga je het niet halen, dus je kan beter meteen stoppen. Ik denk dat als je het verlaagt naar 30 dat de drempel misschien iets te laag is om echt je best te gaan doen. Want ik denk dat het verlagen van het bindend studieadvies, dat de motivatie erachter vooral ligt bij het verlagen van de studiestress voor studenten en gewoon een beetje de druk eraf. En dat kan ik wel goed begrijpen. Ik bedoel, ik snap dat heel veel studenten niet alleen het belangrijk vinden om te studeren, misschien ook fijn vinden om dingen naast te doen. En dan zou het fijn zijn dat je minder stress zou hebben om hoeveel vakken je zou moeten halen. En voor de rest denk ik niet dat een verlaagd studieadvies voor het eerste jaar, dat betekent dat studenten hun best totaal niet meer gaan doen. Want iedereen wil gewoon zoveel mogelijk vakken halen. Wat zou er gebeuren als die norm omlaag gaat? Ja, dan zou je met minder vakken zou je overgaan naar het volgend jaar. Dat is toch niet erg? Ik denk dat het wel lastig is, want als je dan nu bijvoorbeeld 3 vakken niet mag halen, je moet die 3 vakken nog wel een keer afzien te krijgen. En dat betekent wel dat je de studiedruk in je tweede en derde jaar ook hoger wordt. En vaak heb je dan ook juist de lastigere vakken. Fractie SAM hield een kleine Instagram-enquête naar aanleiding van de berichten in de media. Een kleine 150 studenten reageerden op de vraag: de norm voor het bindend studieadvies verlagen, een goed idee? 2/3 van de respondenten was tegen een verlaging. Fractie SAM zelf vindt de huidige grens van 42 punten wel erg hard en is ervoor om meer maatwerk te leveren. Wat zijn jouw persoonlijke ervaringen met bindend studieadvies? Ik had het eerste jaar 1 vak niet gehaald en toen mocht ik door naar het tweede jaar. Maar daardoor kreeg ik wel het tweede jaar een extra vak, dus was het wel zwaarder, maar uiteindelijk wel gelukt. Maar ik denk als ik 2 vakken extra of 3 vakken extra, dan was het niet meer gelukt. Dat in mijn situatie op zich ook wel handig kunnen zijn om iets meer stok achter de deur te hebben van oké, je moet dit jaar die vakken af hebben, want anders houdt het gewoon op. Dus ik denk dat eerlijk gezegd, ja, voor mij zou het handig zijn geweest. Ik ben begonnen tijdens corona, dus voor mij was toen het bindend studieadvies volgens mij al naar 36 punten gelegd. Dus dat was voor mij best wel goed te doen. Ik ben er nooit echt mee in contact gekomen. Ik heb gelukkig in mijn eerste jaar al mijn vakken gehaald. Dus, Ik denk dat als er geen bindend studieadvies was geweest, of dat er 30 ECTS waren voor het bindend studieadvies, dat ik dan na die 30 ECTS was gestopt met alles. Omdat ik dan had gedacht, oké, ik heb een BSH binnen, dus ik ga nu een beetje vakantie vieren. It put the pressure on me and made me understand that if I'm not going to put in the work, I'm not going to be here for a second or a third year. Nou, ik denk dat ik dan echt totaal geen druk had gevoeld om enigszins mijn best te moeten doen en gewoon een tentamens te halen. Dus stok achter de deur. Dat denk ik zeker, ja. De huidige BSA blijft een goede stok achter de deur, vinden ook de meeste studenten die wij spraken. Toch wil Front benadrukken dat in individuele gevallen maatwerk moet blijven bestaan. Wij vinden het zeker belangrijk dat studentenwelzijn in acht wordt genomen. Alleen wij denken dat het meer van belang is dat de universiteit gebruik maakt van maatwerk, dan dat er een duidelijk één beleid komt voor verschillende gevallen, want dat is onmogelijk.